zeggen dat oude mensen altijd klagen. Het is waar. Ze klagen heel veel. En daar gaat dit verhaaltje over. Mijn vader had 3 aquaria. Hij vertelde me eens dat hij geregeld dacht, waarom heb ik die eigenlijk? Ik vermoed dat hij die gedachten soms ook over zijn huwelijk en over zijn kinderen had. Ik heb 1 aquarium en nog andere huisdieren. Maar ik weet precies waarom. Ik vind het leuk om te zien hoe ze bezig zijn met hun eigen leven. Zelfs de muizen die ik ooit had, scharrelden rond in hun huishouden alsof er geen wereld om hen heen bestond. En eigenlijk zijn mensen niet veel anders. Hun eigen leven is het allerbelangrijkste. En ze vertellen er ook voortdurend over. Ik ken een vrouw die ieder gesprek weet terug te voeren op haar eigen levensloop. Ze heeft een heel museum ingericht voor de vreselijke ziekte die haar zo al zijn overkomen. Roodvonk, toen ze nog een baby was, astma vanaf de 7e en een akelig ongeluk toen ze 20 was. In de zomer van 2022 kreeg ze COVID en niet zo zuinig ook. Heel haar reukvermogen was verdwenen, wekenlang. Met hoge koorts had ze in bed liggen hoesten, terwijl ze toch ingeënt was, maar liefst 3 keer. Ze had dat verhaal al eerder verteld, maar ik luisterde even goed terwijl ze het opnieuw uitserveerde op de bejaardensociëteit aan een andere vrouw die niet kon wachten tot zij over haar eigen lotgevallen mocht vertellen. Oude mensen praten graag over hun medische geschiedenis en dat is begrijpelijk. Gezondheid is een kade die langzaam afkalft. Een pijntje hier, een pijntje daar, spieren die niet langer soepel zijn, bewegingen die je helemaal niet meer kunt maken. Suikerziekte, verhoogde bloeddruk, verkeerd cholesterol, hartritmestoornissen. Leg jij als psycholoog nou eens uit waarom mijn schoonzus altijd klaagt dat mensen over hun ziektes praten, terwijl ze zelf de hele avond over dreigen kwalen, meiert, vroeg mijn buurman laatst. Ik wist geen goed antwoord. Ik begrijp ook niet hoe het komt dat sommige senioren geen idee hebben wat ze de visite aandoen met hun medische malaise. Ik weet van die schoonzus dat ze niet alleen haar eigen ziektegeschiedenis vertelt, maar ook die van haar man. Die zit er zwijgend bij. Mijn buurman zegt dat hij vroeger wel protesteerde als een vrouw over hem praatte alsof ze het over een oude hond had. Maar die tijd is voorbij. Hij haalt zijn schouders op terwijl zij uitweidt over zijn prostaat, zijn darmproblemen en zijn kalknagels. Waarom wordt hij niet kwaad, vroeg ik. Het is toch zeker zijn prostaat? Ik denk dat het hem niks meer kan schelen, antwoordde de buurman. Hij luistert maar half als zij aan het woord is. Hij keek peinzend voor zich uit en voegde er toen aan toe. En ik denk ook dat zijn gehoor niet meer zo goed is. Ik praat graag over al die medische aangelegenheden. Ik had misschien beter dokter kunnen worden dan psycholoog. Als iemand zegt dat hij medicijnen slikt, wil ik weten welke en in welke dosering. Daar heb ik verder niks aan, maar kan toch niet laten om er naar te vragen. Ik lees ook graag bijsluiters. In sommige oude vriendenkringen is het verboden om over kwalen te praten. We doen 10 minuten ziekte en gezondheid, zei een vrouw kordaat, en dan gaan we het over belangrijke dingen hebben. Over abortus. Een lieve vriend van mij doet het omgekeerde. Hij wil niet klagen, dus zegt hij altijd dat het meevalt. Een beetje moe en af en toe duizelig, maar dat gaat vanzelf over. Maar dat is het nu juist, het gaat helemaal niet over. Het wordt alleen maar erger. De oude mensenpijn, de beperkingen, de spieren die verslappen, terwijl je toch braaf naar de sportschool gaat. Daar kun je maar beter vrede mee sluiten. In mijn leesclub bij de bejaardensociëteit zit een vrouw die dit jaar 80 wordt, inshallah. Zij was erbij toen de vrouw met de ziektegeschiedenis haar klaagzang zong. Het is me wat, was haar commentaar. Vind jij het dan niet erg? Vroeg de andere vrouw boos. Het wordt allemaal minder en je kan er niks tegen doen. Daarom juist, antwoordde de bijna 80er. Ik ben eraan gewend. Ik heb al zoveel tegenvallers meegemaakt.
zoveel los moeten laten, zoveel teleurstellingen beleefd. Ik denk altijd, ik heb het allemaal overleefd. En dit zal ik ook nog wel een poosje overleven.